Tears are on tour, the lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Morning, voordat de video begint even een kleine mededeling. Ik ben namelijk genomineerd voor de Televisiering Online Videoserie 2026. Dus dat betekent dat je op mij kunt stemmen voor beste online videoserie van 2026. Dat kan op www.tvgids.nl/ring. En dan moet je even naar beneden scrollen en dan kom je me vanzelf tegen. Of boven in de balk kun je Terza intypen. En dan krijg je een e-mail en daarin moet je hem bevestigen. En dan heb jij gestemd op mij, dus dat zou heel vet zijn als je dat wil doen. Volgens mij doen er nog 70 anderen mee, maar wie weet hoe ver we komen. En dan gaan we nu naar de video. Goedemorgen, het is 8:45. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik ben momenteel in de regio Girona in Noord-Spanje. Je kijkt naar deel 2 van deze reis. Ik ben op pad met een Belgisch orkest en we gaan vandaag verplaatsen naar Barcelona en regio Barcelona, waar we naar ons nieuwe verblijf gaan. Ik ben sinds zaterdag onderweg. Het is nu donderdag en we hebben nog de tweede helft van de week ook nog een heel leuk programma. Dus deze reis duurt 10 dagen. Nou, ik ben ondertussen mijn spullen even aan het inpakken, want ik ga de bus zo open doen. Oh, ik zie dat ze hem al open hebben. Kijk, voor het inladen van de spulletjes. Dit was mijn kamer hier. De laatste 3 nachten zullen we dus in een ander verblijf slapen. Alles staat hier al een beetje klaar. Er was hier gisteren nog een feestje, dus daar ligt barf naast de bus. Dus ik ga eerst de bus even een paar meter achteruit zetten. Tactical barfje. Anders hebben we dat straks in de bus. En ik neem aan dat die hele bosjes hier gisteren vol gepist en dat vind ik vies. Dus ik ga eerst de bus even 10 meter naar achter zetten. Dan snel koffie halen en ontbijten. En ze laden hem zelf wel in, die bus. Dus zo, kijk. Zo staat het ervoor. Dit was het verblijf. Morning! Dit is wat we tot nu toe al een beetje gedaan hebben. Hier zo in het noorden. En nu gaan we naar Barcelona en dan slapen we daar. Een donkere nacht, ik hoor het brullen van mijn trouwe V8. Ik tel de strepen en het asfalt glimt, de geur van diesel die je zo goed kent. Koffie in mijn beker, de radio hard, remmen is angst, maar ik volg mijn hart. Mijn beide handen hou ik aan het stuur, altijd onderweg, op zoek naar avontuur. Ja, het is bijna 1,5 uur rijden. 117 kilometer. Dus dan zijn we iets voor 12 bij het museum. De week gaat los, trap die motor maar aan. Met mijn trucken samen zijn, niemand houdt ons van de baan. Broeders van de weg, diesel in ons bloed. Met glimmend chroom in een eindeloze stoet. Want de week gaat los en dat voelt goed. Blijf je zo staan zoals je staat? Dat is helemaal goed, ja. Top. Nee, dat gaat goed zo. Hij piept toch? Morgen weer anders dan vandaag. Het is al wat ik... Wow. Niet langer dan 12 meter staat er. Kut. Oh, hier moet ik er zo af. Mijn navigatie heeft nu geen ontvangst meer door al die tunnels. Nou, fantastische timing, want over 2 minuten of zo zijn we ook bij het museum. Ik zou zeggen, maak je klaar om zo uit te stappen. Kijk zo. Oh, daar staan bussen. Oké, nou dan gaat het goed. Jemig, dat vind ik gek als dat allemaal op die borden staat, verboden voor 12 meter en zo. Dan eigenlijk scheid ik dan bijna mijn broek. Straks moet ik een draai maken die ik niet kan maken. Oh, jemig. Oh.
eventjes een uitstapplekje zien te vinden. Nou, hier maar. Drie uur was het, hè? Ja. Oké. Nou, tot dan. Zo, daar is het museum. Het is nu... maar is Barcelona zo groot? 17 kilometer om de stad heen rijden om bij mijn parkeerplekje aan het strand te komen, was het idee. Ik ga lekker op het strand tietenballen de hele dag. Ze hadden gezegd, ja, je kan wel parkeren bij het verblijf waar je zondag overdag een dagkamer hebt. Ik denk, ja, zo werkt dat meestal niet met busparkings bij hotels, dat je daar gewoon even langs komt waaien en zegt, yo, ik kom hier even staan. Nee, dat ga ik niet doen. Ik wil aan het strand liggen, dus dan rijden we daar even heen. Ik ben eigenlijk nog nooit vanaf deze kant Barcelona ingekomen met een bus. Ik ben alleen een keer aan de onderkant geweest. Dan heb je zo'n standbeeld en op een rotonde en dan zet je de mensen af. En dan rij je terug en dan parkeer je op de berg. En ik ben gisteren nog expliciet gewaarschuwd door een Belgische touringcarchauffeur die zei, als je daar parkeert, pas op, want ze trekken je daar de bus open en ze jatten alles uit je bus. Want het is een beetje een afgelegen stuk. Er zijn bijna geen toeristen en zo. Dus ja, inbreken maar. Maar hij had het zelf namelijk een keertje meegemaakt. Ja, hebben we nu niet zoveel te zoeken. Maar ik dacht, leuk verhaal. Ja, geen waardevolle spullen in de bus achterlaten, nee. Maar op een verhuisdag zoals vandaag is het wel lastig om te zeggen van... Goh, alleen maar even je koffer mee, het museum meer anders. Kun je erop zitten. Moet plassen als een gek. Wat ik normaal gesproken vaak doe trouwens, als ik naar steden toe rijd, is even kijken waar alle highlights zijn. En die pin ik dan op Google Maps. Dus als ik dan daar in de buurt rijd, dan kan ik zien, oh, daar is de Sagrada Familia. Nou, heb ik nou niet gedaan. Kut. Gaat dit goed? Ik rijd dwars de stad in. Ja, die moet maar even wachten. Wat doe ik nou? Dat gaat helemaal niet goed. Mijn navigatiesysteem wil mij heel erg graag de andere kant op hebben. Laat ik dat maar doen, want die Google Maps, I don't know. Ik sla rechts af zonder erbij na te denken. Ik rij zo de stad in. Wat dom. Nou ja, shit happens. Komen we er wel weer uit. Oh, dit vind ik niet grappig. Wat dom. Wat ben ik nou mee bezig? Gewoon echt kom altijd wel weer goed. Tja, dat gaat niet. Ja, wel mooi meegestuurd asje daar zo. Je priegelt hem hier maar mooi even ertussen. Zo moet het wel kunnen, denk ik. Millimeterwerk hier weer. Niet veel over. Zo, Barcelona. Ergens langs de snelle weg. Daar is het strand, dus daar gaan we heen. Wauw, hier staan wel aardig wat busjes, zeg. Ja, kijk, het is nou 1:15. Dus het duurde eventjes om op de parking te komen hier. Maar ja, is niet anders. Dit is wel even gevaarlijk. Ik pak de step en dan steppen we even naar de Playa del weet ik veel wie. Rijd ik nou verkeerd? Nee, gaat goed. Nee, neem ik nou weer de verkeerde afslag?
Nee. Staat hij daar geparkeerd? Nee, dat gaat wel. Een hele kleine bocht moet ik maken nu. Als ik die paal maar laat staan in de binnenbocht. Ja, past. Harderwijk gaat los. Jantje speelt zich. Ja. Meezingers. Ja. Oh, ik moet eigenlijk wel naar links, denk ik. Wat is dit een verschrikkelijke stad om te rijden. Ja? Ja, niet normaal. Die GPS-systemen die slaan op hol. Het is echt verschrikkelijk. Mensen opgehaald. Nu naar het verblijf. 71 kilometer. Een dik uur. Landinwaarts. Over en uit. Mijn laatste rondje tot besluit was aan het einde van de... Goed geantwoord. Ja, ik denk, we gaan nu tot aan het verblijf kunnen rijden. Ja, hier uitpakken en volgens mij kan ik daar ergens verder op parkeren. Ja, van de richting. Ja? Ik zet hem heel even een klein stukje nog naar voren, want ik sta nog met mijn kontje op de weg half. Daar pas ik nooit in. Mooi. Hier moet ik uitladen dus. Geen ontvangst hier. Zo afgelegen zitten we. Nice. Ik ga eens even kijken daar. Ja, no way dat ik hier... Die vrouw die komt hier net aangescheurd en die zegt iets van je kunt hier niet uitstappen, bla bla bla. In het Spaans. Geen woord Engels, maar goed. Ik heb begrepen dat ik de bus hier gewoon kan neerzetten. Dus ik zal even zien dat hij zo geleveld mogelijk staat, want anders staan we heel erg in een kuil. Maar dan kan hij hier de komende 3 dagen, nachten eigenlijk staan. Anders moest ik namelijk daar helemaal heen rijden. Ze dacht dat er 2 autocars kwamen, maar er komt 1 hele grote autocar. Nou, prima. Beter, dat scheelt. Anders moest ik weer met mijn zooi te slepen. Dit is top. Ik zal alleen even zien of het echt helemaal haalbaar is, maar ik denk het wel. Want ik wil ook niet te scheef staan. Dat lijkt me ook niet zo lekker voor die bus. Met de wielen half in de berm en zo. Op dikke scherpe stenen. Staat hij recht? Oei. Ja, nou kunnen ze er in ieder geval langs, ook met het busje. Ja, Ik zet hem even nog een tikje achteruit. Zo staat hij eigenlijk wel mooi. Hier, mooier dan net. Ik stond net wel zo allemachtig scheef. Ja, niet een hele fijne parking, maar wel bij de deur nu, ongeveer. Nou, in ieder geval wel alle wielen mooi op de grond. Ik had net 1 wiel die boven de grond zweefde. Heb ik alles op het asfalt staan. Ja, zie je. Beide banden staan op het asfalt. En deze staat ook helemaal op het asfalt. Ik heb hem alweer op rijstand staan volgens mij. Ja, hij staat alweer normaal. Dus als ik hem nu uitzet, dan blijft hij op deze hoogte. Die hoek die vliegt vrij hoog boven de grond. Vrij dicht boven de grond bedoel ik. Hij staat op zich wel prima. Vandaag ongeveer 250 kilometer gereden. Bloody hot.
heb ik het. Dus ik ga gewoon die bus uit. Ik moet plassen. Maar iemand heeft de toiletdeur dichtgedrukt. En nu heb ik geen sleutel om de toilet open te maken. Dus die kunnen we niet meer gebruiken. Als hij op slot zit en je, want dat wil wel eens als je hem sluit, dat hij te ver dicht gaat en dan gaat het slot van binnenuit dicht. Nou, en dan er tegenaan leunt, dan druk je hem dus wel dicht, maar dan wil hij niet meer open. En ik heb hier dus geen sleutel. Ik heb nog wat andere nieuw. Goed, dat was een heel avontuur. 6:50 is het. Ik ben eindelijk in een hotel. Wat was nou het verhaal? Die groep die had zoveel kamers, zoveel personen, bla bla bla, geboekt en een aparte kamer voor mij. Nou, toen kwamen ze daar aan en toen was de helft van die kamers gewoon te slecht om mensen in te laten pitten. En zo hebben ze mijn kamer weggedaan en nu zit ik in een hotel. Dus we stonden voor het hotel en voor de deur gingen we boeken, booking.com. Ik ben hier met die bakwagen gebracht. Met die camionet. De groep heeft namelijk nog een busje bij zich waar alle instrumenten in zitten. Toen bellen en doen. En nu zit ik dus in een ander gebouw. Op zich wel nice trouwens. Die mag ik niet gebruiken, want daar is niet voor betaald. Maar hij doet het wel. Er is hier geen ontbijt en er is hier geen eten. Maar dat had ik de vorige dagen ook niet gebruikt. Dat heb ik in de bus liggen. Ja, dus dat is het verhaal. Nu ben ik moe. Ik weet het allemaal even niet. Dit is echt raar. Oh, dit zijn de lichtknoppen, joh. Wat is dit voor een antieke hut? Wel vet. Wap, wap, wap. Liep weer heel anders. Avondeten bij elkaar sprokkelen. Geen restaurant. Kijk, daar zou een restaurant ooit moeten hebben gezeten. Of alleen in de zomer of zo. En daar is het dan hotel dan waar ik zit. Dus ik dacht, ik ga even kijken bij het restaurant. En toen kwam ik dit winkeltje tegen. Oh, nou gaat ze zeker dicht. Die skat. Ja, zij gaat sluiten, denk ik. Maar goed, dus ik heb even een broodje bouwpakket heb ik gekocht. Dan kan ik in ieder geval avondeten. Een heel dik stokbrood. Aardbeien. Smeerslot voor op brood. Een tomaat, een avocado en een blikje cola. Voor €13. En een reep chocola. Want anders moesten ze me weer ophalen hier. En ik wil dat onafhankelijke wil ik niet. Ik wil mezelf redden onderweg. Voel ik me zo'n stoorzender. Dat wil ik allemaal niet. Nou goed, dan ga ik broodje bouwen op mijn kamer. Korte mondig. Hebben ze speciaal rijvaarten neergelegd dat deze kar eroverheen kan rijden? Mooi. Wat een rode kop. Ik heb gedoucht en ik ga op bed. 10:10. Morgen. Oh, ik kan even lekker uitslapen. Lekker koesen en tot morgen. Goedemiddag. Het is 1:20. Ik heb de ochtend achter mijn laptop gezeten om een video te maken voor zondag. Ik ga nu gauw naar de bus. Ik moet namelijk om 13:30 dus over 50 minuten moeten we rijden. Dan gaan we naar een wijnboerderij-achtig iets. Daarna gewoon weer terug. Dus we hebben eigenlijk alleen een middagprogramma. Ik was chagrijnig, dus ik had geen zin om te filmen. Want ik baal dat ik hier zit, dat ik de bus niet heb, dat ik geen boodschappen kan doen, dat ik niks kan doen. Dus ik ben chagrijnig. Gedoe. Ook geen ontbijt en lunch en zo, hè. Want dat ligt in de bus. Dus ik heb net aardbeien gehad. Het is koud in de bus. Hoe kan dat nou weer? Geen idee. Hij staat wel een beetje in de schaduw, maar ik had het idee dat hij toch wel meer in de zon stond met de bovenkant. Het is hier gewoon koud. Ik zal de bus hier even uit de berm trekken. Ik moet hem eerst even een beetje naar achter laten lopen. En pas dan kan ik naar rechts sturen, want ik lig hier dus al bijna met de snut op de grond. Ik heb de luchtvering omhoog. Laat ik hem nou weer even zakken, dan kan hij even levelen. Hij heeft de hele nacht scheef gestaan. Ik weet niet of dat uitmaakt, maar ik weet helemaal niet of dat goed is voor het spul als dat zo scheef staat een hele nacht. Hier loopt het best wel af. Ik zit me echt even af te vragen hoe we hier wegkomen, want we moeten die kant op. Dan zou ik dus helemaal dat hele dorp door moeten. Waar ik zelf sliep, in de hoop dat daar een plek is om te keren. Toen heb ik net wel gekeken en ik zag eigenlijk niet echt een optie. Ja, je kan hier ook gewoon donutjes maken. Kan je uitskelen? Als ik dat zo zie, dan krijg ik hem hier best wel door de bocht. Kijk, hier is wel ruimte. Zal ik het gaan proberen om hem hier achteruit te draaien? Het is wel echt een hele scherpe bocht, maar het moet toch kunnen op zich?
Nou, nog 1 keer. Ik kon niet scherp genoeg indraaien door de vangrail. Dus dan even niet anders. Tricky. Ik had achter niet veel over hoor. Een beetje daar zo tegen die rotswanden aan te stoeien. Maar ja, kijk, die bus die doet wat ik wil hè. Dus een beetje sturen en dan lukt het wel. Help, waar gaan we heen? Ja, dat weet ik niet. Hier, daar staat ook gewoon een vrachtwagen. Jij zit aan het stuur, ik heb niks uit te maken. We gaan terug. Oh, dat is kut. Ja, maar het staat toch ook helemaal niet zo goed aangegeven. Hier staat... Hier staat toch... Hier staat bezoek, ja. Zie je wat? Hier staat visitors naar links en logistiek naar rechts. Ja, wel, maar... Ja, wel die kant op. Ja, dat is wel die kant. Wacht hè. 4T, we gaan gewoon. Het zal wel goed komen. Ik kan ook weer achteruit, Ja, dus... verstaan. Maar wat betekent dat? Ik kan niet... Exclusief paravens. Ja, ik weet niet wat het betekent. Ja, ik krijg stress in uw plaats. Ja, dit is toch raar? Als ik die boom zo zie. Oh. Nee! Achteruit. Ja. Oh, ze lacht maar ze Jezus. huilt. Ja, en nu dan, vriend? Ja, ik ga wel weer helemaal achteruit, ja? Ik krijg jullie daar wel. Maar er moet er niet eens een trein aankomen. Nou. En nu? Ja, mijn co-piloot en ik hebben even moeite met de juiste aanrijroute. Hier is ook een parking. Ah, hier parking. Bus. Hoi. Anders stappen we hieruit hè. Gaat ook hè. Kijk deze op. We kunnen hier niet links, want het is toch echt die weg naar beneden. Het moet wel. Logistica. Logistiek. Ja. Dus Ja. Ja. Daar is dat mottig terreintje weer al. Nou, jullie wilden voor de deur? Nou, alsjeblieft. Kijk, ze verwachten ons. Standaard. Bij wijn. We zijn bij wijn. Familia Torres. Hierachter zit een gigantisch logistiek centrum. Dit is het bezoekerscentrum en ze gaan dat natuurlijk maximaal uitmelken. Dus ze doen rondleidingen met een trein die we net al tegenkwamen. Zegt die man, ja, je mag hier niet komen. Ik zeg, nou, linksaf stond het bordje visitors en rechtsaf stond het bordje logistiek. Hij zegt, nee, er stond voor bewoners. Nou, ik zei, dat stond er niet. Ja, dat stond er wel. Ik denk, oké. Volgende keer ga jij achteruit, vriend, met je trein. Hier zit zelfs het restaurant. En hier mag ik dus blijkbaar ook niet komen met de bus. Dat is niet de bedoeling. Ik moest naar de busparking. Ja, geef dat dan aan op die borden. Er staan allemaal pijlen die niet kloppen. Ik ga naar de winkel. Nog maar bij je boodschappen halen, want dan heb ik in ieder geval genoeg bij me voor als ik in mijn hotelkamertje zit. Het duurt nou 3 uur voordat ze weer terug zijn of zo. Met de step. Ik sta daarachter naar de supermarkt. Het stinkt hier. Ik heb geen idee wat voor dorp ik ben. Dit is echt ook niet toeristisch. Kijk, de deur zit op slot. Ik zie het. Oké, het is gelukt. Hij is weer open. Wat heb ik gedaan? Een schroevendraaier hier tussen gezet, zodat er een kier kwam. En toen heb ik met deze oplaadkabel, heb ik zo aan de binnenkant van de deur lopen hengelen. En ik hoefde alleen maar deze omhoog te trekken. Zo. Die zat dus zo. Dus vanaf de buitenkant 1 klein tikje. Maar gefixt. Dus nu kan ik weer plassen. Het is 5 uur exact. En ik ga ze weer ophalen. Ik kreeg net een appje. We staan om 5:15 bij de ingang, uitgang, whatever. Oké, en ik sta nog in dat dorp verderop, maar dat is maar 3 kilometer. Dus ik ga ze nu weer ophalen. Wow, het is nu 1,72 de diesel.
Zo net toen ik er langs reed was het 1,77. Dat was niet duur. Ik ben nou dus weer bij Familia Torres. Moet je kijken, jong. Dat is wel geld in de wijn. Hele overdekte busparking. Ja, overdekt. Als er een duif op scheidt, heb je nog steeds stront op je dak. Maar het staat wel een beetje in de schaduw. Dus dan is het niet zo bloody hot in de bus. En dan daarachter is het Visitor Center. Oh, zij denken natuurlijk dat ik daar kom. Daar heb ik nieuws voor je. Dat is niet het geval. Onder mijn dak hoor ik af en toe geronkel. Jij en ik samen worden één. Kom, ga met me mee. Wanneer zie ik jou eens weer? Vertel het mij. Jij en ik samen worden één. Kom, ga met me mee. Laat je likken! Ja, zo staat hij wel weer aardig. Exact 5 uur weg geweest en exact 50 kilometer gereden. En ze gaan me nu weer met het busje naar mijn hotel brengen. Want bergafwaarts is natuurlijk geen probleem. Maar de berg op is nog redelijk aan de steile kant. Dus ik dacht, ja, dat ga ik natuurlijk nooit redden met die step. Dus als het goed is komen ze me hier zo ophalen. Een soort vlieberbusje. 11:15, video's aan het uploaden. Ik ga douchen en koesen. En morgen gaan we weer wat verder weg. En de hele dag. Dus tot morgen. Morning. 8:45. Ik ga naar de bus. Ik zal hem even omdraaien weer. Dan gaan we hem inladen. En dan gaan we naar Santa Susana. Want de groep speelt daar vandaag weer een concert. En nog wat vrije tijd. Dus we zijn de hele dag daar. Op de step richting de bus. Nou, ik ben bij de bus. Ik heb een beetje een dilemma, want het is nu 9:30. Als ik nu mijn dienst start, dan heb ik tot 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 1:30 vannacht om terug te keren, want dan zit ik op mijn 15 uur. Maar misschien maak ik daar 9 uur rust. Als we zo gaan rijden om 10 uur, zijn we daar om 12 uur. En dan is het 9 uur later, is het 21 uur. En volgens mij gaan we pas 10 of 11 uur of zo terugrijden. Dus als ik nu begin en ik maak niet 9 uur, dan ga ik het waarschijnlijk niet redden als we te laat vertrekken. Als ik er zeker van ben dat we 9 uur maken, pauze, dan kan ik nu mijn dienst gewoon starten. De puzzel begint zeg maar vanaf nu tot en met zondagavond. Want als ik hier weer terug ben vannacht, moet ik ook exact 9 uur of meer rust maken. Want we willen zondag zo vroeg mogelijk weer vertrekken. Want we gaan een dag naar Barcelona. Ook daar moet ik 9 uur rust maken. En dan gaan we zondagavond naar huis. Dus hoe later alles nu in gang wordt gezet, hoe later we zondagavond naar huis kunnen. Ja. Hoe later ik begin, hoe later ik klaar ben en hoe verder ik die nacht door moet trekken. Kijk, tot 3, 4 uur rijden is voor mij geen probleem. Maar als het 6, 7 of 8 uur 's ochtends wordt dat ik een hele nacht moet zitten, ja, dat vind ik gewoon taai. En helemaal met dit gevlieg van de voorkant. Ik heb vannacht eigenlijk amper geslapen. Omdat mijn hoofd hier ook mee bezig is. Het was gewoon druk in mijn hoofd. Dus ik ben nu moe. En ik zal vanavond moe zijn en geen normale nacht draaien. En dan ben ik morgen, kan ik overdag slapen, maar dat kan ik niet. Dus dan ben ik ook moe. En dan heb ik een nachtrit. De hele week was heel relaxed. En aan het einde moet het allemaal even gebeuren. Dat vind ik heftig. Dus daarom kon ik ook niet slapen. Mentaal voorbereiden. Dan zit ik te malen. Ik vind dat wel pittig. Aan het einde van zo'n rit en dan zo'n strakke planning. Het moet allemaal wel even, hè? Want het lijkt allemaal zo mooi. Moet even een kopje erbij hebben. Alle instrumenten en kleding en zo weer ingeladen voor vandaag, voor het concert. Dus we gaan rijden. De koffer opdoen, want er is te weinig plek. We gaan plaats vrijmaken. Dat is goed. Er moet meer spul uit de bus in de kofferbak.
moeilijk achteruit op. Ze wilden ons niet laten parkeren terwijl het ons is toegezegd. Dus ik ben even heel boos naar binnen gestapt. Ik zei, ik moet hier parkeren. Anders kan ik vanavond niet weg. Oh, oké. Dus nou is er in één keer wel plek. Hij zei, we zitten vol. Ja, ik ga niet weg. Kunnen ze bij de skibak? Ja? Ja. Zeker? We klimmen er Klimmen er wel. wel in? Zeker weten, want dan ga ik nu mijn pas eruit halen. Nou, dat regelen we. Oké, check. Dan staan we hier, dan kunnen we er vanavond sowieso uit. Voordat iedereen vertrekt. Ja, applausje voor de buschauffeur. Dank u. Goed parkeer. Tot straks. Ja, dat was wel. Zo. Oké, check. We kunnen om 22:07 weer rijden. Hij zei 22 uur, maar wij kunnen er wel uit. Daarom hebben we deze parkeerplek gekozen. Dan kunnen we er in ieder geval uit vanavond, want zij gaan hier blijven staan. Wacht, ik doe even mijn deur dicht. Ja, hier keren. Ja. Ja, ik sta in de weg. Bonjour. À partir 10. Oui, mais non, mais moi je reste ici. Ja. Sinon, avancez. Moi je recule là, il y a des barrières et tout là-bas. Viens voir. Un moment. 9 heures. Oui, mais non, mais moi il faut que je range le car, non? Ouais. Pour pouvoir manœuvrer, non? Yeah, I know. C'est simple. Avance, hein? I know, but my time is finished. C'est finito. Oui, mais Klaar. comment on fait? On bloque le Yeah, I parking, know. I'm thinking. ben, on I bloque cannot le move parking, anymore. non? Wait. I'm not moving. Je kan makkelijk draaien. Petit bus. Draaien, neus die kant op en je reed naar achter. Ja, dat kan wel. De ruimte zat. 3 meter. Maar deze opa die kan niet rijden blijkbaar. Er is ruimte zat. Wachten. Wait. Ja, dit gaat hem niet worden. Wat een mafkees dat hij hier vooruit inrijdt. Can you not park backwards? Ja. En die kerel, ja, ik ga er toch niet voor de grap achteruit op. Dat is toch niet omdat ik moeilijk wil doen? Parkeert hij maar zo. Het zal wel, ik ben er ook klaar mee. Hier staan we, niet anders. Tot straks. Gezeik. Nou, deze man die komt dus voor de grap vooruit erin gereden. Ik ga toch niet voor de oude hoer achteruit die parking op. En hij denkt, ik ga wel even vooruit en dan keer ik wel even. En dan gaat zij maar weer even een metertje naar voren. Er gaat helemaal niemand een meter naar voren. Dus toen was ik kwaad. En nu ben ik nog steeds kwaad. Maar ja, is niet anders. Oh. Was niet aardig van mij, maar ja. Jeetje mina. Dat is wat gedoe en weinig slaap met mij doet in ieder geval. En ik moet ongesteld worden. Dan doe ik ook rare dingen. Ja. Ik gaf die man, die schud ik net even in de hand, want dat is natuurlijk niet netjes hoe ik daar tekeer ga tegen zo'n man. Die kan er ook niks aan doen. Maar nou, daar hadden we het er even over. Hij zegt, ik sta hier tot morgenochtend en dan zien we morgenochtend wel weer. Ik zeg, ja, ik heb 9 uur rust, snel rijden, 9 uur rust, snel rijden, 9 uur rust en dan naar huis. Dus het... Oh, hij doet het eindelijk. Zo, ik moest even afkoelen, maar ik was echt kwaad op dat hotel, op die parking. Want die man die zei, ja, er komen heel veel bussen, dus je kan hier niet staan. Ja, nee, ik zie het inderdaad. Heel veel bussen. Het is inmiddels 4:30. Ik heb alles op orde. En ik ga eens even sporten, denk ik. Poesje. Poes, poes. Kom eens. Kom eens. Oh, je bent bang, hè? Je bent wel heel schattig. Poesje. Gaan we dan nu eindelijk de kattensnoepjes van Goof benutten?
gedoucht. Spullen in de bus gelegd. En nou weer naar het hotel waar ze zo gaan optreden. Als het goed is hebben we daar ook een buffet. Tenminste maar ik schuif gewoon aan. Zo ben ik ook wel weer, want anders moet ik dan weer op een stream voor eten. En de dag duurt nog lang genoeg. Het is nu 6:50 en we gaan hier pas om niet eerder dan 10 uur weg. Vol proppen bij zo'n buffet. Nou, eindelijk avondeten deze week. Een never ending buffet. Holy shit, oh hier nog meer. Ja, heel interessant. Tonight, we are happy to share the stage with our colleagues from Ghost Mother. We'll be playing 4 pieces for you tonight. Naar de bus. Het is 9:55. Ze zijn om 10 uur klaar met spelen. Dan moet alles zo snel mogelijk in de bus en dan moeten we rijden. Want anders komt dus de hele planning weer in de soep. Dus het verzoek was of ik de bus open wil hebben zodra ze klaar zijn. Of dat heb ik er zelf van gemaakt, geen idee. Maar dan word ik ongeduldig. Dan denk ik, nou ik ga er maar heen. Even kijken, nu staan er dus wel een hele hoop bussen. Nou, dat valt ook wel mee zeg. Wat een paniek om niks. Vanmiddag stond het hier dus helemaal vol. Hier vol met auto's, daar vol met auto's. Tot aan mijn bus aan toe, helemaal vol. Dus toen konden we daar helemaal niet draaien.
Ik heb nog wel een bus naast mij staan, joh. Nothing on the hand. Over 13 minuten mag ik weer rijden. Okay. Het is exact 7 minuten over 10. Ik zie nog niemand. Dus dat betekent waarschijnlijk dat ze nog aan het inpakken zijn. Dus ik denk misschien is het slim als ik eerst de bus uit de parking haal. Zodat ik de bus voor de deur heb. Hoeven ze minder ver te lopen. Zo ben ik dan ook wel weer. Hier zit alleen een heel scherp stoeprandje. Waar ik niet mijn band uit. Het was eigenlijk alleen van de andere kant. Ik zou zeggen waar ik niet mijn band op wil lekker rijden. Eraf is toch altijd makkelijker dan erop. Wat een rottige parking zeg voor een bus. Ongelooflijk. Ik snap niet hoe die Spanjaarden dat toch altijd maar weer verzinnen. Maar ja, ik ben maar ook geen Spanjaard, hè? Niet alleen Spanjaarden, Italianen kunnen dat ook. Nou, dat heb ik snel gedaan. Kijk, dit is die parking. Vanmiddag had ik de kop er even niet naar staan. Maar nou, ik kwam dus van die kant. Moest ik achteruit erin draaien. Nou, met 15 meter heb je weinig te draaien. Want je neus, als je hem langs de stoep laat lopen, dan knal je daar tegen die muur aan. Plus er stond ook nog eens een auto. Want ik wilde heel even een klein stukje nog corrigeren naar voren. Maar hier stond een auto vanmiddag. Dus dat was ook niet super. Nou ja, hier te scherp bij langs draaien. Dan rij je, nou ik weet niet of je je banden stuk rijdt. Maar het is wel een aardige stoeprand hier, deze knaap. Dus daar wil je ook niet overheen. Nou ja, en daar achteruit door de bocht helemaal daarheen. Dat was zeg maar een beetje het idee. Ja, zoals je ziet, mijn bandjes zijn ongedeerd gebleven. Het weer goed van afgebracht. Ja, gaan we? ...136 kilometer, dik 2 uurtjes rijden. Geen file nu, vanmiddag wel. Niet alleen. Jawel. Meer. Amai, dat gaan we wat traag omhoog. Ja. Ja. Oh, zal ik ze je laten zien, de hoeken van de kamer. Kleren op de grond en dan zee. Oh, zal ik ze je laten zien, de hoeken van de kamer. Laat zweven, zal ik je alles geven. Lijkt het je in bed misschien, toch ietsje aangenamer. Van jou krijg ik nooit genoeg. Dus. Oh, zal ik ze je laten zien, waar jij me laat zweven, zal ik je alles geven. En lijkt het je in bed misschien. Alles uitgeladen, nog even parkeren en dan brengen ze me weer naar boven. Strak 9 uur rust maken, morgen dan de bus inladen. En dan 10:30 gaan we naar Barcelona. Kijken of we een beetje recht staan. Nou, ik word er steeds beter in. Mooi, dan is het einde werkdag. Eindland 00:43. Nou, dan had ik het zelfs nog wel in 1 dienst gered. Toch wel. 1 uur in mijn kamer. Douchen, kussen. Morgen om 7:45 of zo eruit. Dus ik ga even tempo maken. Tot morgen. Morning. 8:30. Als het goed is er hier vandaag ontbijt. Dus daar ga ik zo even naar kijken. Ik heb mijn kamer, nou niet opgeruimd, wel ingepakt. Bijna helemaal. Zo natuurlijk nog even tanden poetsen. En dan over een uurtje naar de bus. Ik mag pas over 1 uur en 10 minuten rijden, dus eerder heeft geen zin. We gaan vandaag naar Barcelona. Ik zet de groep ergens af en dan ga ik vervolgens in een dagkamer. En dan ga ik slapen, want vanavond gaan we naar huis. Wanneer het weer mag, dus dat zal tussen na 10 uur zijn, rond 11. Snel ik stilsta in Barcelona, want ik moet ook nu weer 9 uur rust maken. Ik heb vannacht echt bizar slecht geslapen alweer.
Ik werd de hele tijd zo wakker met 9:45 in mijn hoofd dat ik dan pas mag rijden. En ik moet die bus nog omdraaien. En ik was in mijn droom of in mijn halve slaap helemaal druk met de bus keren. En dat al die spullen in de weg stonden en dat de mensen er al waren. Nou, daar was ik de hele nacht mee bezig. De hele nacht, dat was maar 5 uurtjes. Dus ik heb er 2 geslapen. En de rest heb ik liggen draaien en zweten in mijn bed. Ontbijt is om 9 uur. Spanje, hè? Doen we niet dan voorop staan. Met deze combinatie weer even de berg af. Dat kan ik. Ik vroeg om yoghurt met fruit als ontbijt, maar ik kreeg een hele dikke schijf ananas met espresso. Nou, ik kan je vertellen, dat valt niet lekker in een nuchter maagje. En helemaal niet als je bedenkt dat ik al 2 dikke sloten koffie op had. Dus nu ben ik misselijk. Oh! Zet daar eerst maar neer, want ik ga eerst de bus draaien. Kijk, daar komt al het spul al aan. Nou, ik moet nog 10 minuten, dan mag ik hem verplaatsen. Alles en iedereen staat klaar. En ik ga eerst de bus draaien, want ik denk dat het met een lege bus makkelijker is om het hele apparaat te keren dan met een volle bus. Ten eerste kijken ze wat minder mee en ten tweede is de bus lichter. Fietser. Yo. Oeh, ik voel me slecht, hé. Gadverdamme. Ik tril op mijn poten en dat terwijl ik zit. ...80 kilometer naar Barcelona. Duurt bijna 1,5 uur. En dan moet ik parkeerplek zien te zoeken. Aan de andere kant van Barcelona is mijn hotel trouwens. Dus daar moet ik eerst nog heen rijden. En vanaf dan gaan er 9 uur rust in. Dus ik hoop dat ik 12:30 stilsta. Dan mag ik 21:30 weer rijden. En dan kan ik om 10 uur bij ze zijn. Dat is optimistisch. Oh. Als de truckchauffeur van huis is, zij is de vrouw achter de man, achter het stuur. Voilà, Teresa, dat was je weer. Super. Als je hier naar rechts kijkt, die pilaar, dat is het einde van de Ramblas. Wees alert op pickpockets, ja. Tijd om op te halen vanavond, dat horen jullie nog. Dat weet ik pas zodra ik stilsta. Veel plezier vandaag. Mensen die straks gaan vliegen, goede reis terug. Bedankt. Ik heb iedereen afgezet vlak bij de Ramblas. Nou is het voor mij een zaak om zo snel mogelijk dat ding aan de kant te zetten. En dan over 9 uurtjes er weer op te halen. Hier, Nederlanders. Zou dit de busparking zijn? Ik ben een beetje te lang voor dit vak. Nee. Oh, ik moet er achteruit in. Maar dan moet ik dus hier achteruit tussendoor sturen. Dat is toch ook weer wat. Kan wel.
Maar het is niet top. Hier heb ik een centimeter of 10 denk ik. En daar heb ik heel weinig ruimte op die auto. Hier staan blokken. Ja, hier heb ik wel ruimte. Jongen. Oh, wat een idee. Als er vanavond de auto verkeerd staat, ben ik echt Sjaak, kom ik er niet meer weg. Wie zet nou zijn auto hier neer? Gewoon voor de uitgang van de parkeergarage. Dit is echt een mooie parkeerplek. Ik zet hem zo neer en ik doe het ook niet anders. Hoi. (12:29) Barcelona. Hoe laat mag ik vertrekken? 21:29. Dus ik kan om 10 uur bij de dingen zijn. Dit kan nog wel eens interessant worden, want ik zie dat de boeking vanavond stond. En dan zal dan een no-show zijn. Dus dan kan het best zijn dat ze hem voor vandaag en morgen of vanavond er ook uit hebben gehad. Want hij is voor 2 nachten geboekt. Aangezien ik een dagkamer nodig heb. Wordt vervolgd. Hola. Gracias. Nou, het is gelukt. Dus ik ga lekker liggen. Ik ben echt moe. Dus ik hoop dat ik slaap. Oh ja, ik was me aan het uitkleden. Hoi. Dit is de kamer. Het is een oud kamp en nieuw. Nou, dat hebben we laatst in Mets ook al gehad. Dus echt weer precies zo'n kamer. Alleen niet groen deze keer. Geweldig. Tot later. Mooi. 8:15. Alles weer ingepakt. Gedoucht, aangekleed. Gegeten, tandjes gepoetst. Ready to go. Ik moet alleen nog even koffie hebben ergens. Ik heb, ik weet niet, heb ik geslapen? Ik heb vanmiddag wel geslapen. Ik denk na een bakje koffie dat ik voorlopig wel even fit ben. Ik heb eindelijk mijn koffieapparaat voor in de bus weer terug, want die lag de hele tijd in deze bus. En deze bus had ik heel lang niet mee, want ik zat steeds in Oostenrijk. Oh nee, het regent fucking hard. Ik ga naar de bus rennen, denk ik, voor een paraplu. Helemaal mijn haar gedaan voor saus. Ik ga rennen. Doei. Busje klaar voor. Ik klaar voor. Op naar het centrum. Ja, half uurtje rijden. Het is hier heel druk met auto's, dus ik hoop dat ik er normaal uitkom. Let's go. Er zit een briefje op mijn ruit. Ik heb de ruitenwissers aangezet, oké. Hi Terza, I'm a follower of yours from Spain. I want to be a bus driver. I really like you and feel inspired by your videos. Have a good trip back. Cheers. En dan is die gescheurd. Jordi Sabadell. Jordi, oh wat leuk. Dankjewel. Dat vind ik nou grappig. Ik zag het te laat. Ik zet mijn ruitenwisser aan en ik zie dat briefje. Nou cool. Dank je. Oh, die dikke jeep is daar weg. Nou, dan kom ik daar wat makkelijker uit. Ja, vooruit is makkelijker dan achteruit. Ik kom in één keer onder de grond vandaan en dan ben ik waar ik moet zijn. Nou, staan ze er? Ja, wel. Ja. Ah, die skat zit allemaal een regenjas aan. Dat is ook wel weer zielig. En dan gaan we rond dikke mail. 6:30 wisselen met Pieter morgenochtend. Ja, geen Arie deze keer. Goeie reis gewenst. Bedankt allemaal voor de leuke week. Ik hoop dat jullie het ook leuk hebben gehad trouwens. Ja, dank u. Hey. Ik ben helemaal in die haven joh, wat doe ik hier dan? Rijd maar door, naar zijn sturen wie ervoor. En een weg die op je duimt.
kilometer. De langste half uur van mijn leven dit. Oh, 4 uur, 24 minuten. Heel lekker strak gereden. Nou, van door en door naar zijn stuur en die daarvoor. En de weg die op je duimpje kent. Dicht, ja, natuurlijk. Je staat op de busparking. Graag om 3 uur weer in de bus. Zo, ik had echt zwaar. Nu even koffie halen, plassen. En dan is het nog 3 uurtjes rijden. Waar ben ik? Voorbij Montpellier. Voorbij Nimes. Ben jij hier al? Nee, nou niet. Ja, ik wel, maar dan rijd ik door naar achter, want ik sta nu bij de pomp. Ja, ik ben hier bij... Oh, oké. Helemaal goed. Yo. Mooi. Ben je daar los? Doe je allemaal. Ik denk dat ze allemaal liggen te pitten, maar daar gaat Buske. En ik ga nog even 20 minuutjes rijden naar het hotel met de Congo. Oh, jeetje, wat was ik moe. Mijn collega die was nog onderweg vanaf het hotel, dus ik had de stoel even achterover. Ik zat gewoon te slapen toen hij aankwam. Zo moe was ik. Oh, dat is dan zo lekker, hè? Want normaal gesproken, ja, dan moet je uitstappen en doen. En dan op het moment dat je kan ontspannen, dan ben je niet meer moe. Maar nu, iedereen sliep. Ik dacht, ik gooi even snel de stoel 5 minuten achterover. Dat is echt lekker. Nou goed, hoe laat leven we inmiddels? 7:10. Nou, Pieter heeft nog 7 of 8 uurtjes werk naar Leuven toe. Ze zijn nog niet thuis. Koesen. Nou, tijd om te gaan. Ze stonden hier al in de kamer, hoorde ik. Ik sliep nog. En dan kwamen ze gewoon zo bam met een boel lawaai binnen. Zo van opzouten. Nou, dus ik ga maar. Ga lekker naar huis. Alles weer opgeruimd. Dat is een lange bon. Het is nog een wonder dat ik nog leef. Ik ben soms zo achterlijk bezig. Hoe red jij je toch? Ik heb hem afgetankt en ik ga nu naar de zaak en dan papiertjes nog even invullen, spullen in mijn auto gooien en lekker naar huis. Bedankt voor het kijken naar deel 2 van deze reis. Als je het een leuke video vond, doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En hopelijk lukt het om voor 8 juni, het 1-jarig jubileum van dit kanaal, 50.000 abonnees te hebben. En als je ze kan missen, laat even wat hypepunten achter. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei!